Een van de dekens wordt afgewerkt met een I-cord bind-off. Omdat dat voor veel mensen waarschijnlijk iets nieuws zal zijn, ga ik jullie nu eigenlijk laten zien hoe dat je eraan begint en waar dat op neerkomt. Een I-cord is een manier om af te zetten waarbij dat je eigenlijk een soort van gebunnikte koord krijgt langs je rand. En dat gaan we doen door eerst een aantal steken bij te zetten en dan gaan we telkens die steken samenbreien met één van de steken op onze naald. En zo gaan we eigenlijk overhands onze naald gaan. En dan krijgen we eigenlijk een mooie gerolde rand in een contrasterend kleur, zoals in het deken. En dus een hele nette afwerking. Doordat dat al een gerolde rand is, gaat eigenlijk je werk ook niet meer opkrullen. Dus soms, als ik geen zin heb om een volledige boord te breien, werk ik eigenlijk ook mijn truien zo af. Hoe begin je daar nu aan? We gaan eerst 3 steken bijmaken op onze naald met een gebreide opzet. Dat doen we door te breien in een steek en niet te laten vallen en onze gebreide steek op onze naald te zetten. Dus dat is al eentje. En dat doen we dan nog 2 keer. Is 2. Is 3. Nu gaan we dus eerst deze 2 steken gewoon recht breien. En dan gaan we de laatste steek in ons contrasterend kleur samenbreien met de eerste steek van onze originele kleur. Dus 1, 2 en dan de volgende gewoon recht samenbreien. Die eerste is altijd moeilijk door de bijgezette steken, maar het wordt makkelijker met tijd. Dan ga ik een keer trekken aan mijn opzetdraadje, want ik heb daar veel te veel. En dan ga ik eigenlijk mijn steken verzetten terug naar mijn linkernaald. En dat is wat we eigenlijk telkens opnieuw en opnieuw gaan doen. Je trekt best ook een keer goed aan je werkdraad. Zo zorg je dat je een hele mooie gekrulde rand krijgt. Dus je doet 1, 2 en dan breng je de laatste contrasterende steek samen met de eerste steek van je originele kleur. En dat is wat we eigenlijk opnieuw en opnieuw doen. Dus 1, 2... En samenbreien. Mijn apilou is natuurlijk, ik gebruik de apilou in babyroze, iets dunner dan de spectaculo. Dus dat zorgt dat het een klein beetje geprutst is om dit te doen. Maar ik wil het jullie toch laten zien met een contrasterend kleur. Niet alleen is dat hoe het deken gebreid wordt, het is natuurlijk ook veel duidelijker om te volgen wat er gebeurt. Als je het heel duidelijk ziet. Dus je gaat eigenlijk gewoon telkens hetzelfde opnieuw doen. En dan zie je dat we hoe langer hoe verder een passend gerold koordje krijgen. Dus als je kijkt, dan zie je hier dat dat mooi zo er rond gaat. Uiteraard neem je best draden in dezelfde dikte. Maar wat de kleurencombinaties betreft, als je dat met een contrasterend kleur wil doen, is eigenlijk... enkel van belang wat je zelf mooi vindt. Dus ik ga er nu nog eentje doen, zodat ik het goed kan laten zien. En dan gaan we eventjes doorspoelen, zodat ik het jullie kan laten zien als het afgewerkt is. Ik heb bijna alle steken van mijn afzet gedaan. Ik heb er nog 2 over, om dat ook jullie even te laten zien hoe dat je best afwerkt. Dus je ziet dat we hier eigenlijk een hele mooie gerolde rand hebben aan ons dekentje. Een proeflapje in mijn geval, maar het is het gedacht dat telt. Dus dan ga ik nog 2 keer 2 steken gewoon breien en dan de volgende 2 samen breien. En mijn naalden... Mijn steken overzetten naar de andere naald. 2 steken gewoon. En 1 steek samen. En dan zet ik voor de laatste keer mijn steken terug op mijn linkernaald. En dan ga ik eigenlijk gewoon afzetten zoals ik altijd zou doen.
Dan knip ik mijn draad door als ik hier een schaar zou liggen hebben. Dus ik ga even moeten zeuren en de bol er hier doorhalen. Kom maar kwaad. En dan trek ik eigenlijk goed mijn laatste steekje aan. En dan zie je dat we eigenlijk een hele nette rand hebben. En ook als we ons proeflapje omdraaien en we kijken van op de andere kant, dan blijf je hier eigenlijk een hele nette rand zien.